the Netherlands, Greatcircle. Was it a tough job? Yes, it was. Oh, that doesn't sound good. It took a lot of time, but it's as good as new. Ah, perfect. Je vriend gaat met je mee. Hij staat daar.
Ja, dat zou ik ook gedaan hebben. Anders varen. Aan elkaar vast volgens mij. Hier is gek hoor. Je gooit nou met allerlei dingen, broodje. Hier is gek. Hij smijt gewoon dingen tegen die boot aan. Ja, je moet gewoon iemand even de politie bellen. Hier had damit auch noch auf dich geschossen. Ist doch nicht zu fassen. Goed uit. Ja, dat hoop ik toch. Dat stuur ik precies op. Meer into de klusjes.
St Pierre on the northwest of the island. Yeah.